We hebben mooi verschillend en dat past nog. Ja. En heeft zo'n maas de korte broek aan? Nee, ik net. Nee? Daarom, we zijn heel verschillend. Ik heb Spaans gehad. De lange broek vind ik het lekker om te melken. Het jukkelt samen. En dat is misschien van de laatste 10 hier, maar ik denk altijd in de korte broek. Ja? Maar dat wordt daar is net, hè? Nee? Nou, gewoon een lange broek. Oh, net wel. Ja. Oh. Nou, dat is een maas, betekent. Ja. En ik heb nooit last van de kel. Nee, hè? Nee. Ik net op fietsje nou, want het is nou echt... Nee. Alleen, ik moet altijd mijn land maken. Ik melk om 65 hier. Ik ben maar 9 hier begonnen te melken. En 11 hier, toen mocht ik maar aan de jongens. Dat is de laatste dag. Ja. Dan is het gebeurd. Ja, we worden naar Paddendooi. Nou, het is nog een ploegje. Nou, het wordt nog niet meer. Nou, dat is zo leuk niet meer. Nou, zie je meer kijken. Ja. De rest is alle woer op de robot. Ja. Er zijn al 120 op een robot en nog de laatste komen hier. Die rennen komen hierin, in deze. Zo? Ja. Ik ben in mijn 68 jaar ben ik opgehouden, ja. Maar ik ben wel gewoon trommel. En ik ben hier ook altijd elke dag. Ja, hè? Ja, als er werk is, dan dreigt mij dat. Ja, dan moet dat gebeuren. Mijn hart is hier kom in de 80er jaren. En dan heb ik daar deze hele plaats opgebouwd. En toen ben ik er in 2000 bij gekomen. En hebben we het uitbreid, maar zodat het een goede dag is. Ja, ik ben wel gerust op mijn hart, hoor. Het is wel heel bijzonder. Ik bedoel, hij zo lang elke dag molken gaat. Ja, nou, van jongs af aan tot nou eigenlijk. Ja, en hij had ik echt alles mooi maken. Nou. Het is van het hongermelken tot een melkroob was. Nou ja, dat is wel eigenlijk heel uniek en heel knap. Ik vind het een hele knappe prestatie. En elke dag ik maar plezier. Nou, nooit met zin zijn. Maar je vindt het nog altijd mooi. Ja, ik mag graag in het lang rijden. Ik vind het het mooiste werk. Oh ja. Ja, vroeger werd het nog mooi werk, want sinds we moeten gekneusd worden. Nou, dan ik me haar van hele rustig strik. Nou, als het mooi in de vlakte lag. En dat bedoel je onder wat dwang? Ja. Goed. Ik wil maar een beetje wel meer. Ik ken jou over ik wil meer, bewijsbreid. Ja. Ja, Maas wordt het grootste probleem voor jou, had ik het idee. Ja. Nou, hier heb je wel een probleem met de Maas, hè? Dat wordt een probleem, zeg maar, voor de toekomst. Wat hij dan van moet, hoe hij dan de Maas in dealen moet. Ja. Nou ja, maar dat is gewoon hemzelf. Ja, dat is, ik denk, maar mooi wees mij wat langer even blauwen, hè. Dan, dan kom je dan naar de koffie bij spreken. Je moet net verder. Ik ben een oorzaak altijd, wie het eerst had een kwartier of jaren, trouw. En nu de laatste tijd ben ik 4 uur trouw. En omdat Jim kwam, ben ik om jouw zijn begonnen. Doe maar. Nou. Wat een wilde. Ja. Maar ik vind het slepen het grootste probleem. Ja? Nou, je leeft hier gewoon zeer op bed. Ik word nou jong zijn, ik letter op bed. Ja. Nou, ja. Ik word dan jong misschien een handje rennen.
Ja, ik ben nog een goede 60. Dus nou, dat is de moeite niet. Oh, dat is samen kleren. Ja. Oh. Ja. Als ze net te volle schieten dan. Als je bij een liedsputje, dus je moet er wel aan denken. Nou, dat wil je wat te volle praten dan. Dat ben ze net wend, no? Nee. No? Nee, want jouw praten was net wijze. Nee, ik praat niet meer. Ik jaag je wat om en ik zeg wat een raar wordt, maar dat wordt niet. Ja. Dat wie het. De laatste. Ja, die winnen eerst. Dat gebeurt. Giet er dan ik wat terug jou heen nou? Maar we zijn al naar het arbeid, hè? Ja, dat is hem meer, hè? Ja. Ik denk dat morgen meer het besef komt. Dat ik niet meer van Bergen goed. Dan zeg ik wel in een jem denken. Goed zien.